De stichting Behoud Stads- en Ambtsbegraafplaats Doetinchem bestaat 15 jaar en hoopt door het vieren van Dia de los Muertos meer aandacht te krijgen voor de rustplaats. De begraafplaats uit 1829 is voorzien van kaarsen, bloemen en Zuid-Amerikaanse versieringen. Het is niet voor niks natuurlijk in het weekend van de 30e tot met de 2e november dat we dit doen. Want het is een beetje gekoppeld aan de lichtjes op de begraafplaats, die hebben al een paar keer een traditie gehad. En maar ook aan alle heiligen, alle zielen. Alle heiligen denk je aan de heiligen die in de hemel zijn, als we dus bij de katholieken zeggen. Die gedenken we dan. En alle zielen is de mensen die overleden zijn. Daar denk je dan aan, van verdorie, hij of zij is overleden. Hoe was het ook alweer? Het versieren van de graven wordt volgens André van der Burgt van de stichting uiterst respectvol gedaan. Hij denkt ook dat er overeenkomsten zijn met het eren van de dierbaren op de Nederlandse manier. Als je de mensen kent die er begraven zijn, dan ga je het ook versieren. Dan ga je dat met bloemen doen, of met een kaarsje, of met een plaquette. Nou, de Mexicanen doen dat wat uitbundiger. Dus als er iemand is die daar een probleem mee heeft, laat ze zich melden, laat ze maar komen. Dan gaan we het uitleggen waarom we het gedaan hebben. Maar wij denken dat het dit stukje erfgoed, dat het verder geen probleem op gaat leveren. De viering van Dia de los Muertos slaat volgens Van der Burgt aan bij de inwoners van Doetinchem. De organisatie hoopt dat het Zuid-Amerikaanse feest een vast onderdeel kan worden van de Achterhoekse viering rondom alle zielen en alle heiligen. Proberen om een traditie te maken. En dat als het aanslaat en men vindt het een mooi verhaal en een mooi iets om te doen, dan gaan we het volgend jaar weer doen.